the city, the fastest growing landscape in the world. Half the world's population lives in cities present day. According to researchers, 70% of the world's population will live in cities by the time we reach the year 2050. And with this huge amount of people comes a lot of stress. So what does the urban fabric of Amsterdam in particular contribute to the city folks' stress level? And where do they go to unwind without leaving the city? Countless research has shown that urban living has been linked to anxiety, stress, and even psychological problems. In the brain we can at least see what happens. The amygdala, situated in the central lobe, is the part of the brain where we can actually see the difference between people who are from the city or people who came from outside of the city. The amygdala is known to be involved in assessing threats and generating fear as a result, while another system, the PACC in turn, helps to regulate the amygdala. In the research, the amygdala was far more active in city dwellers than in people living in small towns. Even more interesting is the relationship between where they grew up. People from a small town had better functioning PACCs, regulating the stress, but the amygdala got fired up fairly easily, whereas in city folk, the amygdala keeps a low, steady activity, giving the PACC too much to handle once it does get fired up. People flock to cities because of the possibilities. Everything in close vicinity, within range, but with everything so close together, including people themselves, are city dwellers in need of tranquility. Where do they go to find some peace and quiet as living in the city becomes more crowded still? Nee, ik merk wel dat Amsterdam echt wel steeds drukker wordt. Ja. Vooral in dit deel waar we nu zijn. We fietsten hier net heen en toen zei ik al van ik ben blij dat ik niet meer hier woon. Want elke keer 10 minuten extra rekenen om te fietsen vond ik echt irritant. Nee, het is wel veel drukker geworden. Je merkt gewoon wel dat er veel meer toeristen komen. En wat toch een probleem is, vind ik in Amsterdam, dat alle huizen worden opgekocht door mensen buitenaf. Ja. Koop het op, zet Airbnb erin. Dus er is heel veel verloop, zeker in de Jordaniër. Als je kijkt op dit stukje al, ik weet nu al 6, 7 panden Airbnb. Dus die blijven maar 2-3 dagen. Je krijgt een soort spookstad. Panden staan leeg, worden door Airbnb gevuld. Ja, je weet niet meer wie je buren zijn. Vroeger kon je, ook op dit stukje, kon je deur nog in het pand open laten. Want ja, je kende je buren 10 jaar geleden nog. Dat is nu niet meer. Nu kom je iedereen op de trap tegen en van, hoi. En dat is gewoon heel jammer. En dat is wel hetgene wat ik nu steeds vervelender ga vinden. Ja. En vind je dat stressvol? Ja, dat vind ik wel stressvol. Die drukte met name. Als je dan ziet dat we 25 jaar geleden konden we op Koninginnedag gewoon door de stad geroeien. En nu kun je op vrijdagavond niet eens meer door de stad roeien. Zo druk is het. Zoveel bootjes. The Amsterdam people have made tranquil public places within the city borders their equivalent of the countryside to find relaxation. The abundance of parks, small squares and courtyards in Amsterdam have everything to do with the need for some peace and quiet. These places are quite literally the reason why most civilians keep saying. Nou, ik woon vlakbij het Amsterdamse bos, dus ik loop 4 keer per week in het bos. Dan doe ik intervaltraining of ik ga gewoon lekker lopen, voor mijn hoofd leegmaken. En ik doe in de binnenstad aan yoga. Dus ik ben wel in balans wat dat betreft. We vonden het rusten op het water. Je stapt in de boot en je genoot van het vlakke water of van de storm. Of je ging het park in. En wij deden dat heel veel. Ik sowieso. Hardlopen langs de Amstel, hardlopen in het Vondelpark. In Amsterdam, people make use of small different kinds of courtyards, forests and small isolated streets to find their stress-free enclosures. Such we see around one of the busiest squares in Amsterdam, Nieuwmarkt. Just behind the noisy streets leading to Nieuwmarkt, we find a courtyard like Sibyllushof or a square like Zuiderkerkhof, where there is an almost complete silence.
the city as a place of stress. It is an interesting paradox that the thing that makes us most stressed about the city is also what makes them so attractive: other people. Real urbanites living in the city will tell you they like living there because of what they call liveliness of the city. There is entertainment around every street corner. A large crowd can stress us out, but they are also the key to happiness in cities. Ik ben ook zelf wel druk, maar mijn huis en zoals ik daar bij het bos woon of dat doe ik aan yoga, nou, daar vind ik genoeg rust in. Ja. En ik hou ook wel van reuring in mijn leven. Ik ben niet het type die al heel veel stilte ook nodig heeft. Nee. Denk je dat dat komt omdat je in de stad bent opgegroeid? Dat denk ik wel. Ja, dat denk ik wel. Ja. Nee, rust. Als ik een uurtje thuis zit, word ik eigenlijk al gek. Ik moet wel mensen, dingen om me heen en er moet veel gebeuren. Ja. Dus jij zoekt geen plekken op waar het rustiger is? Nee. Ik zou het ook eigenlijk niet echt goed weten in Amsterdam, als ik heel eerlijk ben. Omdat er een nieuwe plek wordt gecreëerd en daar komen eigenlijk alle mensen naartoe, alle hipsters. Dan gaan we allemaal heel hip doen en dan gaan we allemaal daar naartoe en dan gaan we allemaal koffie drinken en ineens is het weer druk. Ja. Dus je hebt gewoon wel plek in Amsterdam waar heel veel rust is, maar dat weten wel heel veel mensen niet. The Amsterdammer names the space to exercise, the scale of the city and the abundance of parks as a reason why Amsterdam differs from other cities. De stad heeft zoveel te doen. Wil je de rust, heb je de rust. Kun je naar concert, wil je naar theater, wil je naar de film, wil je dansen, wil je naar de musea's. Dan, alles is gewoon mogelijk hier in Amsterdam. Ja. Nou, de gezelligheid denk ik. En je kan hier ook wel lekker sporten. Ik ben wel vaak in het buitenland geweest dat ik dacht, nou hier heb ik geen zin om hard te lopen of te fietsen. Dat kan wel in deze stad. Je kan hier redelijk makkelijk aan een baan komen. Dat vind ik ook heel positief. Ja. Amsterdam is echt, je loopt de stad uit en heel kort buiten de drukte van de stad, en zelfs al in de stad. Dus de Amstel steekt helemaal de stad in. En loop je langs de Amstel een klein stukje verder, dan voel je je al helemaal buiten de stad. Dat is ook het grappige van Amsterdam, maar het is aan deze kant dan. Het is misschien nu minder tegenwoordig dan 20 jaar geleden, want die stad is wel uitgedijd ook hoor. So maybe it's not the amount of people, but what kind of people. Ja, toeristen vind ik vreselijk. Daar ben ik gewoon heel eerlijk in. Ja, ik vind het vreselijk. Zeker op de fietsen, allemaal. Ik doe alles op de fiets. Ik fiets 30, 40 kilometer per dag door de stad heen. Het is gewoon een drama. Dit is gewoon echt. Ja, en ook geïrriteerd. Drugsgebruik, ook natuurlijk. Coffeeshops. Weet je, wat hebben we gehad? De paddo's. Het paddo-verhaal 2 jaar geleden. Nou, ze sprongen allemaal uit het raam. Nooit hoorde je een Amsterdammer. Nee. En nu wordt het allemaal verboden omdat een paar toeristen het niet aan kunnen. Ja. Dus zij verknallen het eigenlijk voor de Amsterdammers, de locals. Ja. Dus als je nu echt door het centrum gaat, ervaar je dan stress doordat er dus zoveel drukte is door toeristen? Ja, want ik kwam nu inderdaad even van de Kalverstraat. Nou, de richting Dam moest ik even. Nou, dat ontloop ik eigenlijk altijd, maar ik moest nu wat halen voor iemand. Ik stoorde me eraan. Ik kwam ook nu binnen van, dit doe ik echt nooit meer. Ik vind het vreselijk. Busy cities are not something of the last few centuries. Earth has known 4,000 years of urban growth. In an older city centre like Amsterdam, you can find somewhat hidden places to escape the noise and stress. Most of them are found in a part of city centre called the Jordaan, which is named after the French word for garden, jardin. In 1307, a Catholic sisterhood started living in Begijnhof, which later became a peaceful place occupied by single elderly women. The courtyard was known for its silence and peaceful living space and was, like similar courtyards everywhere in the city, the beginning of care for the elderly. Today it is visited by hundreds of tourists, but some of the tranquility still remains, with the hustle and bustle of the city just outside of its walls.
Toen wij in Amsterdam woonden en jij was net geboren en dan reed ik met mijn auto, kwam ik thuis met jou in de Maxi-Cosi en boodschappen. En dan moest ik eerst de boodschappen in de portiek of binnen in de flat zetten. En dan reed ik 7 rondjes om mijn auto kwijt te raken. En dan stond ik ergens 10 straten verderop. En dan liep ik met die Maxi-Cosi en dan kwam ik de volgende ochtend bij mijn auto. En dan kon ik via de achterbak naar binnen, want er was iemand die met de schaar alle sloten had geforceerd. Ja, en Dat kan je dus ook stressvol noemen dan? dat vind ik wel stressvol. So, the city is expanding and the centre is becoming more for tourists than for locals. But as long as the Amsterdammers have their hideouts in the city, Amsterdam might still have the best of both worlds, with the River Amstel being mentioned as the biggest advantage. Besides, the city dweller might be a different sort of people altogether, as they thrive in busy city environment and don't need to be alone that much. Of the interviewed people, the subjects that moved into the busy environment instead of away also didn't need as much quiet. And moreover, the fact that most courtyards date back a few hundred years shows that tranquility in the fast-paced city life has always been sought after, not only in today's society. A real Amsterdammer wouldn't have it any other way. Ik vind dit de mooiste stad die er is. Ik hou heel veel van reizen, dus dat doe ik ook wel. Maar Amsterdam blijft eigenlijk mijn stad. Je zou niet naar een andere stad willen verhuizen? Nee, nooit in mijn hele leven. Nou, nee.